6:30 journaal met Maartje van Wegen. Goedemiddag. De Amsterdamse politie houdt zich sinds gisteren bezig met een ongewone ontvoeringszaak. Wat vaststaat is dat het gaat om de 18- of 19-jarige Amsterdammer Gijs van Dam. Voor zijn vrijlating zou een losgeld van miljoenen guldens worden geëist. Gesproken wordt zelfs over een bedrag van 9 miljoen gulden. Dat geld wordt geëist van de vader van de ontvoerde, Gijs van Dam senior. Van deze man wordt gezegd dat hij heel rijk is. De ontvoerde Gijs van Dam junior was vaak op deze paardenfokkerij in Noordwijk. Gisteren kwam hij plotseling niet opdagen. Zijn vader is in de draf- en rensport ook bekend. Hij is betrokken bij het fokken en handelen in renpaarden. Maar officiële functies in de draf- en rensport, die mag hij niet meer bekleden. De naam van de heer Van Dam is meer dan eens in verband gebracht met de wereld van de drugs. In Frankrijk en België is hij voor de rechter gekomen. In Frankrijk werd hij beschuldigd het brein te zijn achter de handel in heroïne en hashish. Maar wegens gebrek aan bewijs werd hij niet veroordeeld. In België zat hij wel een gevangenisstraf uit. Volgens kringen rond de heer Van Dam had hij ook contacten met de mensen die betrokken waren bij de geruchtmakende ontvoering van bierbrouwer Heineken en zijn chauffeur Doderer. Wie er nu precies achter de ontvoering van Gijs van Dam junior zit, is nog volstrekt onduidelijk. Dit is het huis in Amsterdam waar zijn vader officieel woont, maar dat een weinig bewoonde indruk maakt. Er wordt dan ook niet open gedaan en ook verder is de heer Van Dam onbereikbaar voor commentaar. Op straat ondertussen politiemannen die buurtbewoners ondervragen. De politie is dus bezig met een onderzoek, maar op het politiebureau wordt totaal gezwegen, ook over de vraag hoe de ontvoering in zijn werk is gegaan. De plaatsing van 48 kruisraketten in Woensdrecht is volgens minister Van den Broek van Buitenlandse Zaken opnieuw een stap dichterbij gekomen. Hij baseerde zich daarbij op een nieuwe brief van de Russische partijleider Gorbatsjov. Daarin staan